Vandaag dan is het eindelijk zover. Dan ben ik eindelijk mezelf. Als het zover is, hè, dan ben je zeker van plan om vlinderhartkracht af te pakken. Heel goed, Patrick. Ik denk dat ik een beetje in herhaling val de laatste tijd, maar hoe wil je dat dan gaan doen? Want Vlinder heeft de tiara. Nee hoor, die heb ik meegenomen. Maar wacht, hoe wist jij waar de tiara lag? Ik zit toch in Vlinder zijn lichaam, dus ik heb ook haar herinneringen. En zodra je die krachten hebt, geef je ze dan aan mij? Dat klopt, Justin. En als die krachten nou weg zijn van Vlinder, wat ben je dan verder van plan met hem? Zover heb ik niet gedacht. Alles in kleine stapjes, Patrick. Breng haar dan maar bij mij. Wat wil je met haar doen dan? Dat ga ik dan nog wel verzinnen. Prima, dan krijg jij Vlinder als ik haar krachten heb afgepakt. Mooi zo. Want ik heb nog een appeltje met haar te schillen. Ik heb ook wel trek in een appeltje. Maar ik moet even naar buiten toe. Of ga je naar die lieve Vlinder van je toe? Hoe bedoel je dan alweer? Patrick, alleen jij kon Vlinder wakker maken. Ik ben het niet geweest, want ik ben de hele tijd hier geweest. Wie dan wel, Patrick? Ja, weet ik veel, Sinterklaas? Het kan toch ook Toby of Brave zijn geweest? Ja, dat kan ook. Nou, vooruit dan. Ik geloof het niet helemaal, maar goed, geeft ook niet. Het plan gaat nog steeds door. Als jullie nou voor zorgen dat Logan, Brave en Toby mijn plannen niet dwarsbomen... En hoe wil je dat wij dat gaan doen? Jullie zijn toch creatief genoeg om het wat zelf te bedenken? Of moet ik alles voorkouwen voor jullie? Nee. Het komt goed, Mikey. We verzinnen wel wat. Dan ga ik nu verder. Ik spreek jullie straks. Ai ai, kapitein. Ik hoop echt dat ik de juiste keuze heb gemaakt. Ik was je bijna kwijt geweest. Ik laat het niet nog een keer gebeuren. Vlinder, wat ben je aan het doen? Ik kon niet slapen. Dus je bent de hele avond wakker geweest? Jup. Vlinder. Sorry, ik kon gewoon echt niet slapen. Ik was je bijna kwijt geweest. Vlinder, ik ben er nog. Ben ik, Logan. Maar het had niet veel gescheeld. Vlinder, ze krijgen me niet zomaar klein. Ik weet het, Logan. Maar iedereen heeft een zwakke plek. Ja, dat klopt. En ik weet dat mijn zwakke plek de liefde is voor jullie. Ik weet dat Mikey ons gebruikt om bij jou te komen, Vlinder, maar daar kiezen wij vrijwillig voor. Want we houden van je. Vlinder, pak alsjeblieft nog wat slaap. Maar Logan... Niks maar, jonge dame. Kom op. Ik kan niet slapen. Vlinder, schiet op. Bed in jij. Oké, ik ga al slapen, broer. Rusten, lieve vlinder. Dat is lekker. Ik wou dat ik meer voor je kon doen, vlinder. Goedemorgen, Logan. Ah, goedemorgen, Brave. Vlinder slaapt nu eindelijk. Gelukkig maar, ze was ook de hele nacht wakker geweest. Ja, dat klopt. Dat vertelde ze mij ook al. Gaat Vlinder haar krachten echt opgeven, Logan? Ik ben er bang voor van wel. Maar dit kunnen we toch niet laten gebeuren, Logan? Ik ben het er ook niet mee eens, Brave, maar zij moet die keuze zelf maken. Het is aan haar om de beslissing te maken. Je hebt ons altijd geleerd dat wij onze krachten moeten omarmen. Weet ik, Brave. En dat doet Vlinder ook wel. Ik snap gewoon niet dat ze die keuze aan Vlinder hebben gegeven. Ik snap het ook niet, Brave. Maar we moeten erop vertrouwen dat ze de juiste keuze maakt. Er is echt geen andere optie. Ik heb er nog niet één kunnen verzinnen. Misschien kan Levenslust ons helpen. Ik kan wel met haar gaan praten. Mag ik mee? Tuurlijk mag je mee. Hey, Logan en Brave. Jij. Ja, ik ja.
Jammer, je hebt het gehaald. Ik ben sterker dan je denkt, Mikey. Ik ben niet zo makkelijk klein te krijgen. Ik krijg er nog wel zover, Logan. Wacht maar af. Ik kan niet wachten tot ik jou in mijn klauwen krijg. En dat bedoel ik niet figuurlijk. Aha, erg grappig, Logan. Maar ik zou maar genieten van de tijd die jullie hebben samen. Voordat het te laat is. Hoe bedoel je dat nou weer? Dat, lieve Logan. Dat is voor jou een vraag en voor mij een weet. We weten dat jij de spreuk hebt voor die rode diamant. Wie heeft jou dat verteld? Oh, dat gaat jij helemaal niks aan. Ah, doe het er niet naartoe. Neem alvast maar afscheid van je lieve vlinder. We beschermen haar, hoor je me? Koste wat het kost, Mikey. Daar reken ik op, Logan. Oh, dat is zo schattig hoe jullie haar zo beschermen. Wegwezen, Mikey. Prima. Ik moet toch wat andere dingen doen. Voordat het zover is. Logan? Ik weet het, Brave. We hebben niet veel tijd meer. Wat moeten wij aan vinden vertellen? Voor nu nog niks. Laat haar maar even slapen. Maar ze moet het wel weten. Ze krijgt het ook wel te weten. Maar voor nu laten we haar gewoon nog even rustig slapen. Kom, we gaan naar Leverslust toe. Oké, Logan. We moeten Leverslust en Light echt gaan vinden. Ja, oké, maar waar wil je gaan zoeken dan? We hebben echt overal gezocht. Dus ik denk niet dat het echt nut heeft om ze nog te gaan zoeken. Echt, ik word hier zo moe van. Ja, dan moet je gaan slapen. Maar er zit me toch iets niet lekker. En dat is? Ik denk echt dat Mikey de krachten voor zichzelf wil gaan houden. We gaan hier niet weer over beginnen, Patrick. Ik denk dat hij een goed punt heeft, Justin. Kom jij er ook nog eens een keertje bij? Justin, tegen wie heb je het? Tegen niemand. Het laat maar zitten. Justin, Patrick gaat gelijk krijgen. En dat weet je ook maar als te goed. Mond dicht. Ik wil dit niet horen. Wie, ik? Nee, niet jij. Ja, Justin. Hoe ga je dit uitleggen dat je me hoort? Patrick, ik ben zo terug. Oké, Justin. Slaap lekker. Ga weg, vlinder. Ik wil je niet horen. Ga uit mijn hoofd. Sorry, Justin, maar ik doe niks. Jij bent degene die mij hoort. Dus dat moet je aan jezelf zeggen. Waarom ben je hier? Door al die haat ben je vergeten wat het belangrijkste is in je leven. Je broertje. Waarom heb je me gered? Ik ben uit op je krachten. Waarom help je mij? Wat ik dus al eerder zei, Justin. Ondanks het haatgevoelens, je bent en blijft de broer van Toby. Ik... Justin, er zit goed in jou. Maar je bent het vergeten. Je geeft iedereen de schuld van je ouders. En je geeft Logan en de andere vrienden ook de schuld van Toby. Terwijl de fout aan jou ligt. Nee, ze hebben hem gehersenspoeld. Nee, dat hebben ze niet. Ze hebben Toby gevraagd om mee te gaan, maar eerst overleggen met jou. Leugens! Ik kan het bewijzen, Justin. Waarom laat je me dit zien? Het is nog niet te laat, Justin, om de juiste keuze te maken. Nee, ik geloof je niet. Ga weg! Je komt er vanzelf achter, Justin. Justin, gaat het wel met je? Ja, het gaat. Laten we nou maar Leverslust en Light gaan zoeken. Oké, Justin, als jij het zegt. Hup! Hup, hup, hup. Paardje ingelopen. Hallo, Mikey. Alsjeblieft, laat me gaan. Sorry, dat gaat hem helaas niet worden. Vandaag is de grote dag dat ik eindelijk van je verlost ben. Nee! Wat ga je met vlinder doen?
Ik zou je maar niet zo zorgen maken om die vlinder. Maar ik zou je meer zorgen maken om je broertje van je. Wat heb je met hem gedaan? Nog niks. Alsjeblieft, laat mijn broertje en vlinder alsjeblieft met rust. Ik smeek het je. Ze hebben niks gedaan. Ze heeft alles gedaan. Ze heeft de kans van ons verpest met Justin. Nee, dat is niet waar. Je hebt haar in je hoofd laten kruipen. Nee, dat is ook niet waar. Geloof maar wat je wilt, Mikey. Maar je bent zwak. En daar ben ik straks vanaf. Nee, ik laat het niet gebeuren, hoor je me? Wat wou je doen, Mikey? Je bent zwak om mij tegen te houden. Ik heb ook krachten. Dus die kan ik ook gebruiken tegen jou. Je hebt niks, Mikey. Helemaal niks. En die vleugels van jou ook niet. Wat ga je doen? Je vleugels van jou heb je niet meer nodig. Nee, wat ga je doen? Auw! Zo, die ben je kwijt en die heb je dus niet meer nodig. Nee! Ik ga me nu voorbereiden dat ik me eindelijk mezelf weer kan zijn. Goedemorgen, Loken en Brave. Goedemorgen, slaapkop. Ben je eindelijk wakker? Ik heb de hele nacht niet kunnen slapen. Jij ook al niet. Vlinder heeft het ook. Vlinder ook al niet. Nee, weet ik. Ik heb de hele tijd aan horen denken. Het is zeker weer wennen om je krachten terug te hebben. Ja, nogal. We waren van plan om even naar Wevensvest te gaan. Gaan jullie twee maar. Ik blijf al bij Vlinder. Mikey mag mij toch niks doen. Oké, is goed. Maar wees wel voorzichtig, oké? Alsjeblieft. Komt goed, je kent me. Ja, dat is dus het probleem, Toby. Je haalde altijd kattenkwaad uit jij. Hé, dat is niet lief. Om een voorbeeld. Bijvoorbeeld mensen laten schrikken doordat je onzichtbaar was. Mensen afluisteren. Pranks uithalen met Brave. Oké, ik snap hem al. Laat maar. Nou, we zijn zo terug. Light, wil je iets te eten? Nee, dankjewel. Dat is wel een beetje Light. Ik wil gewoon mijn broer vinden. Snap ik. Het gaat ook wel gebeuren. Heel levenslust. Hey Logan, hoe gaat het met je en Vlinder? Oh, met mij gaat het goed. Met Vlinder iets minder. Ze heeft de hele nacht niet kunnen slapen. Ze heeft de keuze gemaakt om haar kracht op te geven. Daar was ik al bang voor, dat ze die keuze ging maken. We willen kijken of er echt geen andere oplossing is. Is daar iets waarom Vlinder deze keuze heeft gemaakt? Mikey heeft de spreuk voor de rode diamant. En hij wil hem en Mikey gaan scheiden. Aan de ene kant snap ik het ook wel, dat ze die keuze heeft gemaakt. Ze wil niet dat Justin of Mikey haar krachten krijgt. Maar is het de juiste keuze die ze maakt? Dat vraag ik me af. Alleen zij weet daar het antwoord op. Dus we moeten haar gewoon laten doen. Maar als Vlinder dat doet, dan is het kwetsbaar voor Mikey. Klopt. En daarom ben ik zo bang. Ik snap het, Logan. Maar zij moet dit doen omdat het voor haar goed voelt. Daar heb je ook weer een goed punt. Ik ben ook bang voor dat als Mikey wel de krachten krijgt van Vlinder, dat hij het niet eens aan Justin gaat geven. En dan kan hij nog krachtiger worden dan dat hij nu al is. Dus het is aan de ene kant wel handig dat Vlinder haar krachten afstaat. Ik ben er alleen bang voor dat Mikey wat gaat doen
als hij erachter komt dat Vlinder haar krachten niet meer heeft. Zo ver laten wij het niet komen, Logan. En ik denk dat Vlinder op dezelfde plek als mijn broer terechtkomt. Dat denk ik dus ook. Dank jullie wel voor jullie hulp. Graag gedaan, Logan. Wij gaan weer terug naar Vlinder. Is goed, Logan. Wil je haar alsjeblieft vertellen dat ik van haar hou? Tuurlijk. Zal ik doen, levenslust. Ja, en hier schieten we dus ook niks mee op, hè, Justin? We lopen alleen maar rondjes en nog meer rondjes. Oh, echt, waar zijn ze? Ik denk dat we het beter kunnen opgeven, Justin. Nee, nooit. We moeten ze vinden. Waar wil je nog meer gaan zoeken dan, Justin? We hebben echt overal gezocht. Het is echt zoeken naar een speld in een hooiberg. Ik laat Vlinder niet winnen, hoor je me? Justin, wat is er een beetje aan de hand eigenlijk? Hoe bedoel je? Ja, geen idee! Je zit er alleen maar tegen jezelf te praten. Het lijkt net alsof je in gesprek bent met iemand. Oké, Patrick. Ik hoor Vlinder constant. Vlinder? Ja, en het is erger geworden sinds dat ze me gered heeft. En weet je zeker dat zij het is? Hoe bedoel je? Ja, misschien is het je geweten wel. En laat die zich zien als Vlinder. Mijn geweten? Ja, Justin, jouw geweten. Ze heeft me wat laten zien, maar ik geloof het niet. Wat heeft zij jou laten zien dan? Dat Toby gevraagd werd om mee te gaan. En dat hij eerst moest overleggen met mij. Of je het nou wil geloven of niet, Justin, dat kan natuurlijk ook. Maar kom, Justin, dit heeft echt geen zin. Het is koud, het sneeuwt, dus laat ons niet lukken. Oké, maar wat gaan we Mikey vertellen? Ja, de waarheid natuurlijk, dat we het gewoon kunnen vinden. Prima. Verkeerde kant, nee, ja, goed. ik was de draad kwijt. Nee, de speld, in de hooiberg. Ja, laten we nou maar verder gaan. Goedemorgen, Vlinder. Goedemorgen, Toby. Ik ben blij dat je toch een beetje hebt kunnen slapen. Dankjewel. Heb jij nog een beetje kunnen slapen, Toby? Nee, niet echt. Maar het geeft niet. Je hebt mij zeker wel horen denken, of niet? Misschien. Spijt me, Toby. Het was echt niet de bedoeling om je wakker te houden. Daar kan je niks aan doen, Vlinder. Het is gewoon nog een beetje wennen met mijn krachten na een hele lange tijd. Vlinder, mag ik jou wat vragen? Natuurlijk, Toby. Ben je echt van plan om je krachten op te geven? Helaas wel, Toby. Sta je hier echt achter, Vlinder? Als ik er niet achter stond, Toby, dan had ik het ook niet gedaan. Oké, Vlinder. Waar is Logan eigenlijk? Die is samen met Breef even ergens heen. Oké. Vlinder? Patrick, wat doe jij hier? Ik moest je gewoon even zien. Ik mis je. En ik lief voor je, Patrick. Ik mis jou ook. Maar je moet echt uitkijken. Straks komt Mikey of Justin erachter. Dat met Mikey en Justin, laat het maar aan mij over. Dat komt wel goed. Maar hoe is het met jou? Dat gaat op zich wel. Logan is gelukkig wakker. Maar wie weet wat Mikey allemaal nog meer gaat doen. Ik vertrouw die Mikey echt niet. Moet je ook niet doen. Hij is echt gevaarlijk. Maar wat heb je eigenlijk met Justin gedaan? Hoe bedoel je? Ik heb niks met Justin gedaan. Hij is helemaal van slag. Hij ziet jou iedere keer. Wacht even, mij? Ja, ik weet het ook niet, maar sinds dat jij hem gered hebt, is het alleen maar erger geworden met hem. Ik zou het echt niet weten, Patrick. Ik ben het in ieder geval niet. Hey, Patrick! Hey, Logan. Ik ben echt blij dat alles goed met je gaat. Sorry voor laatst. Ach, daar kan jij toch niks aan doen, Patrick. En dankjewel. En waar was jij gebleven? Ik moest even samen wat met Brave gaan doen. Maar... Patrick, wat kom je hier eigenlijk doen?
Maar het is wel een beetje riskant om hier te zijn. Ja, ik weet het, maar het zat me gewoon niet lekker wat er gebeurd was. En ik miste natuurlijk Vlinder. Dus ik moest gewoon even kijken. Dat vind ik lief van je, Patrick. Heeft Vlinder je al verteld wat ze gaat doen? Logan, niet nu! Waar heeft Logan het over? Niks, Patrick. Vlinder wil haar krachten afstaan. Wat? Hoe haal je het in je hoofd om dit te doen? Dit is echt veel te gevaarlijk. En bovendien, kan je Mytopia ook niet in de steek laten? Logan! Vlinder, doe dit alsjeblieft niet. Patrick, ik heb geen andere keus. Logan, zeg jij hier ook wat van? Dit kan Vlinder toch niet maken? Hey, Vlinder weet hoe ik erover denk. Maar het is haar keuze. Maar je weet hoe Vlinder is. Ja, koppig. Hey! Ik wou zeggen vastberaden, maar dat ook ja. Durven jullie wel? Ik ben in mijn eentje. Ja, misschien wel. Maar is er echt geen andere manier? Als jullie een andere optie vinden, mogen jullie dat gerust vertellen. Nee, mijn hoofd is blanco. Patrick, begrijp me niet verkeerd. Ik vind het fijn dat je hier bent, maar is het niet misschien handig als je weer teruggaat? Want anders, als Justin erachter komt dat je hier bent, dan... Ja, ik weet het. Dan hang ik. Ik hou van je, Patrick. Ik hou van jou, Vlinder. Ew. Ah. Ew. Logan? Waar is hij nou weer gebleven? Oh, daar. Hi. Jij hebt het ook overal. Maar... Alsjeblieft, Logan, let alsjeblieft goed op Vlinder. Komt goed, Patrick. Pas jij ook een beetje op. Mm-hmm. En jij... Loop niet in te veel schelden tegelijk. Misschien hooguit 3? Ja, dat mag. Daar. Ja, eindelijk is het zover. Met deze diamant en de spreuk die ik eindelijk heb, ben ik straks vrij. Hocus pocus pas. Zo, eindelijk ben ik mezelf. Nu moeten we alleen nog jouw krachten pakken, Vlinder. Het is tijd. Het is tijd voor jou om wakker te worden. Volgens mij heb je genoeg geslapen. Ik hoop dat ik de juiste keuze heb gemaakt. Oké. Hier gaat hij dan. Zo. Dat is gedaan. Vlinder, waar ben je? Logan, ik ben hierboven. Gaat het, Vlinder? Wat ben je aan het doen? Ik was gewoon even aan het nadenken. Ben je aan het twijfelen? Nee, ik weet dat het een goede beslissing is. Het spijt me, Vlinder. Waarvoor? Ik wou gewoon dat we een andere oplossing hadden voor jou. Ik heb een beetje het gevoel alsof we gefaald hebben. Logan, kijk me eens aan. Het laatste wat jullie hebben gedaan is gefaald. Je hebt er alles aan gedaan, Logan. Ik neem jullie niks kwalijk. Ik snap gewoon niet dat er geen andere manier is om dit te stoppen. Ik wou ook dat het anders was, maar helaas is dat dus niet zo. Heb je je kracht al opgegeven? Het spijt me, Logan. Ik kan echt niet het risico lopen dat het gebeurt. Ik weet dat je het ook doet voor ons. En voor Mytopia. Logan, weet je nog dat in Hollandia, toen vroeg je of ik gelukkig was? Ja. Dat weet ik nog. Maar al te goed. Ik wil mijn antwoord veranderen. Hoe bedoel je veranderen?
Ik ben de gelukkigste vrouw op aarde. Hoezo? Omdat ik zulke lieve mensen heb ontmoet. En nu nog meer mensen die om mij geven. En ik om hun. Wij zijn ook blij om jou te ontmoeten, Vlinder. Je bent een bijzonder mens. Dit is echt één van de mooiste tijden van mijn hele leven. Eén van de? Ja, het mooiste blijft natuurlijk altijd de trouwdag van Patrick en mij. Tuurlijk. Ben je van plan om, het nog een keer over te doen? Natuurlijk. Vlinder, wil je wat aan mij beloven? Dat moet ik de laatste tijd wel heel erg veel, hè, Logan? Alsjeblieft. Wil je wachten totdat ik en Abigail erbij kunnen zijn? Natuurlijk. Ik wil jullie ook de allerliefste bij hebben. Gelukkig. Oh, en dan nog iets. Oh nee, wat nu weer? Waarom stop jij iedere keer met zingen als ik eraan kom? Geen idee eigenlijk. Je kan echt zo mooi zingen. En dan stop je in één keer. Ik vind het nooit zo prettig als andere mensen mij horen zingen of zo. Hoezo? Dat klinkt echt goed. Dankjewel. Het gaat me echt nog een keer lukken om je te horen zingen zonder dat je me doorhebt, hoor. Nou, dan wens ik je heel veel succes. Is dat een uitdaging, mevrouw Vlinder? De enigste keer dat jij mij hoort zingen is misschien op jouw bruiloft. En jij denkt echt dat ik daar het type voor ben, om te trouwen. Je weet maar nooit, Logan. De wonderen zijn de wereld nog niet uit. Dat gaat echt niet gebeuren, Vlinder. Zet dat maar uit je hoofd. Wat ben je nou weer aan het bedenken, Vlinder? Oh, niks hoor. Vlinder, je bent wat van plan. Ik weet het. Ik ken die blik. Niks. Ik ben echt niks van plan. Ja, ja, Vlinder. Nee, echt niks. Nou, dan geloof je me maar niet. Oké, Vlinder. Ik geloof je. Ik ga even naar Toby een brief kijken. Is goed, Vlinder. Nee, niet nu! Vlinder, wat is er? Het is ongelukt. Oké. Vonden jullie deze video nou leuk? En willen jullie nou weten hoe het de volgende keer afloopt met Vlinder? Ja, vertel het ons. Ik weet dat niet, dat weet alleen onze scriptschrijver. Vertel het ons. Zou het Mikey nou zometeen echt lukken om Metopia te vernietigen? U ziet het de volgende keer in... Goede Vlinder, verkeerde programma. Oeh, sorry. Goede Vlinder, slechte Vlinder. Goede Vlinder, slechte Vlinder. Nee, het leven. Het is een hele lange outro, maar goed. Duimpje, reactie... En abonneer. Tot de volgende keer maar weer.